dans met jullie te oefenen? Hebben jullie goed ontbeten? Vitaminetjes genomen? Tandjes gepoetst? Dat is de belangrijkste stap van de dag, hè? Kijk, observeert, heb je hem zo door. Oké, 5, 6, 7, 8. You got this. Oh, wauw. Jullie zullen wel storst hebben, hè, meiden? Last van de spieren, een massage? Nee. Het is de bedoeling dat wij jou de dans leren. Maar eigenlijk had ik iets meer van dit in mijn hoofd. Kijk maar. Ese amor llega sin esta manera. Stop de muziek, stop. Dit kan echt niet. Weet je wat? Ik ga mijn kinderen trots maken. Je gaat het maar zien. Don't have to touch me to feel my energy. So